Zoals u ziet besteden we vandaag aandacht aan Leunen. Dit Vennerijse kerkdorp is tegenwoordig een modern en welvarend dorp met mooie woonwijken en de nodige voorzieningen. Leunen is ook een hechte gemeenschap met een geschiedenis die wel teruggaat tot omstreeks 1400. Maar 50 jaar geleden was Leunen nog maar een klein agrarisch dorp. In de buurtschappen stonden alleen maar keuterijen en een enkele grote boerderij. Leunen was vooral bekend vanwege de zuivelfabriek op de Leunseweg en de stierenstal op de Enge Steeg. In deze uitzending van Vennerij van Toen nemen we een kijkje in het leven van alle dag in Leunen in de jaren 60. En kijken we ook hoe de mensen destijds woonden en leefden. Kijk mee en geniet van deze mooie oude beelden. We beginnen in de Albionstraat. Hier zie je het woonhuis en het kantoor van Piet Bekkers. De kerk van Leunen in al zijn pracht. Cor Kremers zijn frietkraam. Friet bakken kon hij als ten beste. Zijn hele familie werkte erin met. De winkel van Gerrit Jansen, de Mulder. In 1968 al een moderne winkel op elektronisch gebied. Gerrit demonstreert hier de koelkast en alles wat erbij huurt. Wim vervuurt het zin in een stofzuiger. Maat Smits heeft schijnbaar zijn brood in de koelkast liggen. Gerrit zijn zus Truus doet de administratie. Nog even laten zien hoe een televisie er in 1968 van binnen uitzag. We komen nu bij aannemer Piepers. Medewerkers laaien de golfplaten op. De jeugd speelt op de wagen van Piepers. Janse Martens, oftewel Pieter Smit. Op de achtergrond zie je Kunnings nog. De benzinepomp voor brommers. Tij moet de fiets nog repareren. Bij vervuurd tussen de Sint-Silas. Wim smiet er maar met. Toch wel schattige biertjes. Bij Piet Timmermans op de boerderij. En een schone trop bagger. Even sjouwen, hoe leuk zo'n bagger wel niet zien.
Piet zelf is wel wat anders aan het doen. Nes Timmermans is druk bezig met haar wes. De dochters genieten van een pauze. Toon Hellegers is zijn huis aan het verbouwen. Jos Jacobs is nog lang niet moe van het werk. De tuiten staan klaar om naar de fabriek te gaan. Ook bij Olle van Harry is het zover. We gaan nu naar de zuivelfabriek. De aanvoer van de melktuiten. Vader en zoon Voeste zijn er maar druk met. Zo kwam de melk in de fabriek. Alles werd goed gecontroleerd. De laboranten gaat monsters nemen. De petrischaaltjes zijn steriel en kunnen nou wat in ze doen. De reageerbuisjes gevuld. De echte boter werd afgevuld in dozen. Toch nog wel zwaar werk. Gelukkig is alles goedgekeurd. Nu kan alles de koelcel in. Het valt niet met. Nog een keer. Zo, die staan. De bestellingen klaarmaken en venten maar. De ventwagentjes komen weer thuis. Ook hier is boekhouden belangrijk. Inkopen en verkopen is het motto hier. Verslag uitbrengen aan de directeur. Hij scheen tevreden te zijn. Toch nogal wat mensen op kantoor. De kleuterschool. De juf klapt zelf maar. Alle heintjes in de lucht.
Als je het maar voor de helft ziet, is wel lastig. Brave kinderen niet waar? Daar hebben de juffen geen kind aan. Leuke spelletjes doen met de juffen. Leren ze nu ook al roken op de kleuterschool? Zou je de vis mogen voeren of doet hij het stiekem? De juf is druk met de poes tekenen. We werden flink uitgezwaaid. Op de speelplaats van de vroegere Mechjeschool is het een drukte van belang. Ze zijn ijverig aan bokspringen. De juffen en de meesters kijken toe. Ook de mechjes hebben hun spelletjes. Gerrit heeft plezier in zijn vak. De vroegere jongensschool. Ook hier is het speelkwartier. Maar eerst moeten de borstels nog uitgeklopt worden. Meester Jansen moet opletten. Na het gimmen, braaf in de rij, weer naar de school toe. Kruiwagen spelen met dit weer, dat zal wel voor de film gemotten hebben. Daar werden wel kletsnat van. Foei, Jantje toch. Maar de sef met zijn stupke. Zijn vrouw komt ook even kijken. Het mechje van Lonen. Wat zou hij daar moeten? Op den Horsterweg bij de familie Manders hebben de kinderen feest. Aan de overkant bij de familie Jenneskes. Op de film met de schort aan, dat kan niet.
Bij Gusse Jan komt flink wat jeugd naar buiten. Jan en Mientje kijken tevreden. Het ligt griebelijk. Bij de familie Vullings. Een prachtstel kinders, zeg. Iets verder bij Joos en Nel Gommans. Even wat groter in beeld. Meester Kersten. Pietje van de Mullenhof is aan het schoefelen. Marie Keizers is actief in haar hof. Teng Vervechel in volle pracht. Hij straalt van oer tot oer. Een lunch tafereel in de wei. En een kiek op Lune vanaf de boterfabriek. Passer Tenk komt ook eens even kijken. De steeg in beeld. De lauw met zijn heuntje. Leentje achter met haar kroost. Dien van Os betrapte bij het bloemenplukken. Haar dochters helpen er een heintje. Frits Martens en de vrouw zien bij vrouw Smets. Café Jepke is bereikt. Meester Jansen plekt een poster voor de skelterrace op. Lies helpt hem een heintje. Henny is bezig met een pilsje tappen. Elske laat zich ook even zien. Toen Helgers drinkt een glaasje limonade. Niet verlegen werden Elske. Kijk eens hoe Lies een pilsje tapt. Nou, proost dan maar. Jepke zelf ook maar eens even in beeld. Henny moet er met lachen. Dan ook nog maar eens onze Martin. Het smikt iedereen. De jeugd vermaakt zich hier ook. Ben Loene kan het wel waarderen. Die hebben we al eerder gezien. En een inkiek in de Gessenstraat. De kinderen komen allemaal kijken. Vrouw Stevens is de ramen aan het wassen. De familie Pieters. De nooievaar is ook geland. Genieten van zijn sigaretje. Vrouw Klosse met de kleine. De postbode brengt de krant. Vrouw Vullings met de kinder. De familie Keizers.
Truus Kremers. Ook toen was er al politie in Luene. Janse, de smiecht belt het gauw dur als je te hard reed. Annie Konings wil het gras gemaaid hebben voordat het zondig is. Hendricks Bouwmaterialen. Martin Kuisters is in de showroom. Een klant vindt iets van zijn gading. Kijk, dit is nou erg modern. Het buitenterrein van Hendricks Bouwmaterialen. Wim Jacobs is buiten bezig. Even de maat nemen. Kremers is aan het stukken doren. Het afleveren van bestellingen met de vrachtauto. Vrouw Keizers rond de nummerhuis. Harry Cornelissen. Het gras is gemaaid. De Naaldenboerenbond. In de nis een beeldje van Gussewie. Minneke Martens. Schragen Til Zegers uit de Bootstraat. Mina van Kuister Rijntjes. Meester Kersten. Karel en Thea van Meijel. Lies Martens zit de Westwerschon. Mooi wit wor. Rambachs komt ook weer thuis. Vrouw Ronge met de kleine op de arm. Gerrit en Mientje Vogelzang zien aan de wandel. Annie Smets met de kindjes. En Wim. Bij de familie Jansen. Tij Willems. We gaan de steeg op, in de verte de stierenstal. Herman en Tenk Woeste hebben het er maar druk met. De kleinere kinderen spelen met de geit. Vrouw Woeste met de jongens. En een jonge stier in de wei. Mieteunis is maar druk met haar gezon. Driekes klasse op de boerderij. En moederklasse in den hof. Het nieuwe bedrijf van Harry Derks. Annie Derks in haar maaientuin op de Theeuwenhofweg.
Truus Kruijmans hield nog van degelijk handwerk. De 4 dochters van Truus ravotten er lustig op los. Een Solex als een rustig vervoermiddel. De familie Heldes. Mie wil wel even volop in beeld. Deze kinderen zijn druk met klusjes. De appels zijn gerapt. Vrouw Jaanse in een mooie hof. Harry van Tilburg gaat de koeien melken. De sportclub van de Jongboeren is bezig een piramide te bouwen. Piet Litjes moet in de top. Als dat maar goed gaat. Goeie boekspieren hebben die jongens. Herman Holtaker schift het ritme aan. De Ruiterclub salueert. Vrolijke dansers trekken veel bekieks. De langste en de kleinste dansen samen. Een mooi optreden. Ruiterclub Ons Genot gaat vuur op in de optocht van Lentse verenigingen. De sportclub marcheert voorbij. De voetballertjes in vol ornaat. Herman Baltese is er maar wat trots op. Wandelclub De Belhamels laat zich van de beste kant zien. De kindsheidoptocht uitgebeeld, maar het schaap wil niet gaan meedoen. Nog een keer een groep van de wandelclub. Een groepje van de welpen van Don Bosco, met de leiding. Meisjesbeweging Limburg. De Jonggarde. De Vrouwenbond met een klein deel van haar leden. Handboogschutterij Sint-Joris.
Zelfs de carnavalsvereniging heeft zich weer verkleed voor de film. Maar het is moeilijk om de sfeer te pakken te krijgen. De fanfare is letterlijk opgetrommeld. Ja, Den Harry is een prima tambourmaître. De prachtige koets van Jan Litjes en op deze dag een broedspaar in de koets. Ben je te mooi een woord te zien. De bruiloftsgasten sluiten deze rij af. En dit is ook het einde van deze film, dat Olie hopelijk een indruk heeft gegeven over Luyne in 1968.